naam is Hilde Hart en dit is ons paard, Gouverneur van het Hertenveen. En toen ik hoorde van het WK Jonge Dressuurpaarden, was ik echt meteen enthousiast. Het leek mij leuk om reclame te maken voor het Friese ras met dit paard. Maar dat ga ik niet zelf doen, want in verband met bepaalde stressgedragingen mijn kant heb ik Hermina Holverdag gevraagd. En dat die combinatie al eerder succesvol is gebleken, dat weten we door de meerdere kampioenstitels die ze al hebben behaald. Maar dat wil natuurlijk niet betekenen dat ik alleen maar helemaal niks doe. Want ik ben verantwoordelijk voor de planning en organisatie, wat dus eventueel wel eens wat fout loopt. En de verzorging en een stuk management, waar ik later nog op terugkom. Nou ja, en sportief aan de zijkant hangen is ook leuk. En nog andere dergelijke activiteiten. Maar eerst gaan we langs het KFPS. Want Jeannette, waarom is het belangrijk dat de Friese paarden meedoen aan het WK? Het is voor ons Friese paard belangrijk dat wij mee mogen doen aan het WK Jonge Dressuurpaarden, omdat de sportaanleg ook een belangrijk deel van ons fokdoel is. En ons fokdoel omschrijft een functioneel gebouwd gebruikspaard dat gezond en vitaal is, aanleg heeft voor de sport, een betrouwbaar karakter heeft en bewerkbaar is. En daarin tellen de eigenschappen van het karakter, de raskenmerken en de sportaanleg even zwaar, na gezondheid en vitaliteit die de hoogste prioriteit hebben. En we hebben gezien in de afgelopen jaren dat het Friese paard zich enorm ontwikkeld heeft in die dressuursport. Waardoor wij na de inzet van vele internationale Grand Prix combinaties ook lid zijn geworden van het WBSFH in 2020. En daardoor de mogelijkheid hebben gekregen om deel te nemen aan het WK Sportpaarden. Nou, dat is natuurlijk een geweldige kans dat wij nu officieel erkend zijn als dressuurpaard. En of er nou een KWPN'er of een Fries in de ring loopt, elk kwaliteitsvol paard met de juiste dressuureigenschappen, die hoort daar thuis. En ongeacht het ras. En het is natuurlijk fantastisch dat wij nou die kans hebben gekregen en dat voor elkaar hebben gekregen. En daar zijn we als stamboek enorm trots op. Dit jaar doen we voor het derde jaar mee om mee te dingen voor een plek bij de WK Jonge Dressuurpaarden, dat in augustus in Ermelo plaatsvindt. En als KFPS zijnde faciliteren wij alle combinaties met een instructiemiddag om ze voor te bereiden, eventuele aandachtspunten mee te geven en vooral ook moed in te spreken. Na de beoordeling van de proef is er ruimte voor een stuk instructie. Christa, kun jij een toelichting geven? Ja, dat kan ik zeker. Wij kijken eigenlijk gewoon naar de basis van het paard. Dat is het belangrijkste van alles. Een paard dat goed gedragen met een actief achterbeen een mooi front vormt. Het paard moet aan elkaar zijn, zoals dat heet. En als je dat goed voor elkaar hebt, dan pas ga je eigenlijk naar de kleine onderdelen. En kun je ook hier en daar voor in de proef nog een klein beetje tips meegeven. Tips waar de ruiters gewoon wat handigheid in krijgen om in de proef te gebruiken. Bij Hermina kun je heel erg goed zien. Tijdens de proef reed ze nog een klein beetje voorzichtig. Maar zoals je nu straks in de proef kunt zien, geeft ze alles in de uitgestrekte draf aan het eind. En dan ook helemaal tot de letter M doorrijden. En pas dan weer terug en opvangen. En dat is eigenlijk de kracht. De basis moet goed zijn. Daarna kun je vol ervoor gaan rijden. En wie fit is, moet fit blijven. Op naar de chiropractor. Nou François, we zijn hier bij jou. We zijn op weg naar het WK. Kun jij vertellen wat jouw behandeling als chiropractor zijnde toe kan voegen? Ja, zeker. Dit soort paarden zijn atleten, net als mensenatleten. Die hebben nog wel eens dingetjes. Zoals dit paard heeft een hoefsfeertje gehad onlangs. En dan is de hoefsfeer allemaal keurig opgelost. Maar dat soort blessuretjes worden toch gewoon opgeslagen in het bewegingspatroon van zo'n paard. En dat zie je toch terug in de aanspanning van zijn lichaam en in lengtebuiging en nog een aantal andere dingen. En
dan is het toch nuttig om dat soort blessuretjes, dat soort probleempjes op te lossen voordat ze eigenlijk werkelijk ontstaan.